Zo, tijd om aan week 3 te beginnen. Ik ga weg naar Papendal. Zoals ik al zei, doe ik 10 tot 12 trainingen in de week. En een deel daarvan op Papendal. Maar goed, hoe doe je dat nou? Want ja, dat is eigenlijk best wel veel. En ja, dat zullen de meesten zo vinden. Dus ja, ik zal je eens even wat vertellen over wat ik doe en ja, hoe ik eigenlijk bezig blijf. Zeker in de lange zomermaanden waar ik veel trainingsuren maak. Maar ja, toch wat weinig gezelschap heb zo nu en dan. Want ik ben natuurlijk niet... Er zijn niet zoveel andere skeletonners in Nederland. Er is maar eentje naast mij. Dus ja, dat maakt soms ja, het wel een beetje saai en langdradig. Maar ik moet zeggen... dat ik op, als ik op Papendal train, wel samen met anderen train van wintersporters. Dus dat gaat eigenlijk altijd wel goed. Dus met name de looptrainingen dat ik af en toe wat motivatie moet zoeken. En ik denk dat dat ook heel normaal is. Ik denk dat als je elke topsporter vraagt of ze wel eens wat minder zin hebben, dat wel het geval is. Maar het is eigenlijk heel simpel. Zolang je maar begint, dan komt het wel goed in mijn ervaring. En als je een dag echt even niet mee zit of je bent gewoon echt moe en het wil niet, dan merk je dat ook vanzelf. Vaak als ik eenmaal op pad ben, ik fiets naar de atletiekbaan, dan hier in Ede, dan gaat het al een stuk beter. En na 10 minuten dan denk ik, oh ja, het gaat eigenlijk best wel lekker. En zo kom ik mijn trainingen vaak wel door, uiteindelijk. Dus ja, het is even wennen. Ik denk dat jullie op zich ook wel kennen van het afgelopen jaar. Want het is natuurlijk weinig mogelijk geweest om samen te doen. En nou, dan weet je een klein beetje hoe ik in mijn schoenen sta wat dat betreft. Want voor mij is dat niet iets nieuws. Ik doe dit nu al 8 jaar. Dus is het niet zo dat ik het niet gewend ben, maar het blijft lastig soms. Maar dat geeft helemaal niks. Ik vind het leuk om te doen en het sleeën is natuurlijk geweldig. En zeker in de winter, dan ben ik eigenlijk nooit alleen. Dan zijn er altijd anderen bij van andere landen, dus dan gaat het prima. Maar met name nu in de opbouwfase, als je dan zoveel spierpijn hebt en echt een zware trainingsweek hebt, dan zijn de zaterdag trainingen niet altijd even makkelijk. Maar ja, kom er wel doorheen. Dus ik ga onderweg naar Papendal. Veel plezier deze week. En ik spreek jullie volgende week weer. Doei!